Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, daar zijn we weer. Maastricht geteken. Ze hebben dus een weekje gemist. Maar Ja, een paar weken waren het zelfs. een paar weken. Een Beetje zomervakantie gaat al, hè. Ja. En voor wie het goed heeft gezien en wie nu Loren is, luisteren zus, nee, maar Loren en zus Igor en Stefan een beetje op de achtergrond zetten, want RTV Maastricht is hij. Ja, dat is wel heel top. Dat Weet is je wel wat we leuk. dan doen? Dan gaan we het daar even hebben. Ik wil die even door een drek trekken. Dat gaan we even proberen, hè. Ja? Stefan, lukt het? Ik ben gespannen. Kom op, hè, jongens. Ja, dat waren veel zo acht, toen weer voor u gaan Ja. ze doen. Dus dat is toch altijd een beetje... Wanneer komt dat eigenlijk online, dat item? Morgen. Morgen al. Dus dat is al Oh. online geweest op het moment dat het uitgezonden Ik gooi je zeggen, ja. Die zijn wel snel dan tegenwoordig. Echt, hè? Ja, tegenwoordig. Tegenwoordig, ja. Ja, RTV Maastricht is veel Ja. meer stellingen, die liggen, hey, die, of dilemma's, hè, of vragen, maar die gaan we nog niet behandelen. We hebben er zelf ook een tijdje gezeten, hè. Ja, de Vrij Mibo Show. Ja, op de radio. Ja. En met een vaste inkomende beller altijd. Wie ben deze? Ben Hees. Ja. Hallo, daar zijn we weer. Ja, Maar wel Ja. leuk om te doen. We hebben de dat precies coronatijd, een jaar gedaan. precies een jaar, precies op de datum een jaar ook, ja. Ja. En we hadden zo gaat van vervelend dus in de coronatijd, wat we niet te doen. Mhm. Dat ken het geweldige idee, zal we een radioprogramma gaan maken. Dus ja, dat zien we gewoon doen. En En wij met gewoon hebben nog ze vaste items natuurlijk, van Stefan. Van wat, Stefan, hè, MVV TV. de MVV, MVV TV, ja, zo gaat het Of ongeveer, ja. over MVV Nieuws, ja. Ja. En de mop van Michael wordt ook De bij. mop van Michael. Die waren ook hè. altijd top, hè. Ja, ik wou zeggen dat ik Sam er Zie nog ik het even teruggeroepen, bij, hè. Ja, maar dat is gek. En Dick Jerome dan nog bij? Nee, de Vrij Mibo. Weinig. Weinig. Ja. Ja, een van de weinige keren dan, dat dan niet zo erbij Zelfs betrokken tot is. nu. Ja, precies. Huh? En toen Ja. hebben we dat feest nog gehad. Feest? Een beetje zo'n live, daar Oh, ben ik ook ja, nog bij ja. geweest. Oh toen, ja, de Blievende Brak Show. Hadden Ja, we die dat apparatuur wordt. uitvinden? Ja, precies, Dat het die allemaal keer. niet functioneerde. Ja, Ja, nee. dat hebben we van tevoren gezegd, jongens, we Gewoon- willen één ding sowieso. En samenwerken met de Tempeliers hebben we dat gedaan. We willen één ding sowieso. Dat is dat het gewoon vanaf 7 uur 's avonds, vanaf 7 uur denk ik 7, dat, 6 tot of 12. Willen we dat het live tv is. Ja. Ja, dat ging niet helemaal zo goed. Er was iemand aan het eten, toen staat die had geen zin om die livestream aan te zetten. Ja, dat heb Dus je allemaal ja, niet metgekregen. Dus de Dat, eerste 2,5 uur zien gemist, denk ik, toch? Ja, Ja. ja. Maar wel top. Met zo die dingen wat ik allemaal zo heb metgekregen, vond ik wel Ja, ik altijd, kan me nog herinneren tot we zo'n telefoon hadden liggen met appjes. En dat was dan verbonden met de computer. En dat was niet normaal wat daar aan verzoekjes binnenkwam. En dat bleef maar komen. Gewoon, letterlijk was we hadden suus bij een radio 10 of zo. Gewoon constant. Ik weet niet of dat nog terug te zien is. Waarschijnlijk we zal dat hebben, Volgens mij heb je er ook Ja. filmkok van. Ja. Tenminste, hij heeft nog geen video gedeeld. klopt, toch? ja. Ja, dat wel leuk. Maar kent je RTV Maastricht? Kent je een paar programma's opnemen, Marvin? Wat zie je maken? Heel eerlijk, niet heel veel eigenlijk. Ja, nooit. Ja, oké. Vanuit, ja, hadden ze vroeger niet vitrine. Vitrine, is dat nog? Ja, dat is nog. Vitrine. Eh, De ontmoeting. De ontmoeting. En loert zich zoveel op tv dan? Nee, niet alleen naar RTV, maar loert zich überhaupt dat allemaal tv. Ik zie hem wel zingen op Facebook en zo langskomen. Ik denk het enige wat die van dat die RTV van- Maastricht, ik loer sowieso vrij weinig normale tv. Het enige wat veel loeren is Ziggo, of Netflix, Videoland, zo gaat. Maar zo echt tv zelf, amper. Dus het enige wat ik van RTV zie, ik volg ze natuurlijk wel goed op social media, dat zie niet veel langs wat online komen. Ja, Ja, precies. En van die noise items op, volgens mij in de stories, dan zoek ik hem ook altijd van die dingen langs. Maar dat is niet dat ik echt, tv, ja, niet Ik ga maar eens echt. even maar- lekker een keer RTV Maastricht opzetten. Nee, maar niet Ja. dat alleen, maar überhaupt niet. Weet je wat ik oprecht Ik- wel, en daar ja. heb ik al een keer heb ik dat gezegd, wat ik ook wel echt leuk vind altijd, is de optocht, hè, dat jaar altijd. Kijk, dat vind ik wel... Dat vind ik oprecht wel ook gewoon naar de Maastrichtenaar, de lui die toezitten, de oudjes in de het verzorgingshuizen. Dat vind ik wel echt top. Ja. Dus dat ben ik al wel, ja, dat is wel de positieve stuk daarvan. Vind Ja, ik zeker. echt. Ben Ik vind echt nog wel altijd tof van een keer samen zaten bij ons thuis, Stefan. Wat zat daar nog? En voor RTV door de stroom te halen, maar wel echt gewoon voor de Die grap. met Stefan Och. Ja, Stefan wel erbij. Kids niet met een werkgever doen, hè. Nee. Nou, nee, we waren het met z'n allen tegen Stefan bezig. En helemaal maar, nee, het valt wel met jongens, nee, hè, dat is niet zo, ja, moest ik voorstellen, want, ja, dat kon ze dan verdedigen. Ja, zo wordt het aan eens opzetten. Ja, dus we zitten er door. Niks synchroon. Is niet in beeld. Nee, niks synchroon. Wat waren dat alweer? Ja, morgen technische problemen. Op een gegeven moment naar een programma, gewoon zwart, minuten lang. Maar inderdaad, dat niet synchroon, dat heb ik ook wel een tijdje
dat ze ging struikloeren van waar ik met optredenswezen, wat wil ik wel eens zien. En dan loopt het geluid gewoon 10 seconden voor op het beeld, ja. En dan, ja, wie kent dat ja, dan? wie Stefan, kent kom eens erbij. Kom eens erbij. Ga eens zitten. Goed, nee, ik ga wel even bij Michel. Ja, wat was de vraag, jongens? Sorry. Nee, ja, wie dat dan zo moeilijk was, dat eigenlijk wel een hele tijd niet zijn gewoon leep. En, Nou, dat heeft ook te maken met een provider in dit geval. Hè. We hebben een, ja, zonder het heel erg technisch te laten zien, maar we zijn afhankelijk van een Ziggo in dit geval. En als die problemen die we ervaren, want dit hebben we voor 1000 keer aangekaart, als die niet oplossen, ja, dan hield het op een gegeven moment ook op. Hè. ja, ja. Maar goed, die problemen van toen, hè, dat specifieke moment, die zijn opgelost. Zal er voor Stefan dit geven? Maar opgelost, komt dat dan nog omdat je nu op een nieuwe locatie zit? Of Nee, dat heeft er niks mee te maken. Dat maakt niet goed. Zit dat dat moest dat niet beter van de is? nee. Of, Vergeef Stefan. Stefan maakt die stelling aan ons. ja, zeker. Ja, Ja. dat is misschien wel grappig. Ik weet niet wie deze stelling gemaakt heeft, maar dan moeten we nog eens mee gaan Dus de praten. redactie dit dan. Ja, de De redactie. redactie. Ja. De stelling is, RTV Maastricht is niet meer wat het was. Nou, Kenneth, mag ik die goed nuttigen om weer te komen zitten? Ja, het is verbeterd overigens, want de Wie problemen lang die er werkt toen Stefan waren... er al? Wie lang werkt ze er al? 9 jaar. Ik ken RTV Maastricht, nog natuurlijk de tijd van TV Maastricht. Is het nog wat... Ik denk dat het verankerd is in de stad wel. Ja, jongens, je moet heel even eerlijk. Nee, ja. Het is maar toch gewoon is alleen maar wel- beter geworden. is beter Ja, geworden, zeker. toch? Ja. Maar dan zeg ik, maar als je terug kan denken aan vroeger, maar eigenlijk aan heel vroeger, dan reden ze met het programma te kunnen vullen, hadden ze gewoon in een dashcam in de auto gezet. En dan reden ze rondjes door de stad. En dan kostte dan 400 loeren. Ja, en dat was het programma wat ze dan gemaakt hadden. Dan kent ze nu dat Ja, trendje verpakken in de stad. Dat is maar 3 keer precies. teer. Ja. Kent ze gewoon 3 keer teer door de stad. En dan kent ze nog Ja, Ja, zelf dus wat dat kijken. betreft, ze Dat hebben ze gewoon waren echt wel met gewoon een vullend programma en leuke programma's. En, Maar ik zie nou ook, niet van Micha, maar ik ken eigenlijk maar 2 presentatoren. Is dat ook echt zo of zijn er meer? Oké, dan heb ik eigenlijk misschien gemist. Stefan? Erwin. Met wie voor persoonlijkheden loopt zich daar rond eigenlijk? 32. Presentator, voice-over? Ja, alles eigenlijk. Wat ik eens bedenken. Ja. Ah, soms zit het ook echt zo alsof er in een of ander business dingen, met best wel, die programma, best wel serieuze dingen ook. wel, hè? Wat is er nog weer? De Maastricht Belicht. Ja. Ja, zo gaat het Ja, die inderdaad. film trouwens. Nee. Maastricht Belicht, leuk programma trouwens. Ja. Ja, maar zo gaat Nee, het. vind ik serieus. Ja, maar dat is ook wel een stuk serieuzer. Nou, Dat is ja, ook ja. een beetje, Ja. wie- Leuke gasten. En er is ja, toen ja. een stukje uitgehaald ook, wat wel heel veel Dumpert. views heeft gekregen. Op Dumpert, toch? ja. Dat waren een Ja. topper, hè? Ja. Ja, Dat maar was wel- wat kent Stefan niet? Vraag me dan af. Ja. Een Dat is eigen- een maan van... Dat is een duizendpoot. duizendpoot. Ja, echt? Dat is ongelooflijk. Je moet eigenlijk eens een programma over Micha alleen maken. Ja, maar dat is toch totaal niet geil Stefan op van zichzelf. Abbeven. Ja. Ja. Het is niet geil op zichzelf. Stefan Ik vind Abbeven. zichzelf niet Maar geweldig. dat was altijd de naam die ik dacht, dat er echt zo hadden. Stefan van Abbeven. Dat ben ik serieus. Ja, goed, dat kan gebeuren. En het enige wat er moet nog is nog een sponsor. Dat heb ik natuurlijk. Ik heb net wel een schat voorbij zien komen. Ja, heb ik dat gemist? Heet dat in de kraag staan of zo? Maar hij heeft dat t-shirt gekregen, moet er dat 12 keer gaan online verzetten. Hey, dat Nee, jong. heb ik dat maar niet gezien. Nou, de tweede dilemma is liever een programma op RTV Maastricht presenteren of op PoNet. Ja, Ja, ik ja. vind Ponet de laatste tijd wel Ja, heel erg Net zijn streng tiet ook, geworden. hè? Ja, dat vind ik De goed. laatste tijd met nee, maar die gewoon wiet en die gewoon echt puur alleen voor sensatie. Dus nee, dat zou ik nooit verkiezen. Dat zou ik altijd voor RTV Maastricht Ja, kiezen. en het blijft toch in de eigen stad. Ja. Even gewoon leuke Absoluut. formatjes hebben, dat is dat toch Ja. dit is niet geschikt voor de rest. Maar dat Dus- PoNet, dat zag ik gisteren toevallig alweer, dat geneus al allemaal met... Maar wie dat dan zo achteraf allemaal toch net niet. En, maar ja, je hebt wel allemaal geleakt. Maar zien dat de lui ook niet zelf Shell die dan voor de camera dat allemaal gaan doen? Ja, zeker. wauw. De Husse de Christen vraag gesteld. Als Husse in de camera stond, wat zou je doen voor een meet and greet? En die liet staan een titel zien. Ja. Ja, dan vind ik... De vraagstelling is natuurlijk... Een journalist moest dat niet willen. Maar de Shell, we zien waarschijnlijk, ja, jong... Ja, Maar is dat niet met meer dingen? naïef dat ze- meisje, ja. Ja. Dat is toch met meer dingen, dat ze achteraf denkt van... Ja, maar ja, de kind zal de schuld zetten bij degene die de vraag stelde. Ja, maar de moest als journalist dat niet willen. Nee, dat ben ik met je terecht eens. moeten Maar er zijn komen. toch een paar... Ik denk er al wel eens over. Dat ik denk van, ja, weet je, de kind zo wel de schuld bij de ene liggen. Mhm. Maar ja, diegene die het dan deed of zo... Ja, dat moest zij wel een beetje logisch nadenken. Ja, toch? maar Wat- dat, wat- ik denk wat- dat heel veel meisjes, en vooral rond de leeftijd, of ja, voor jeugd,
voor zo'n meet and greet met zo iemand echt alles zouden over hebben. Omdat ze gewoon te naïef in het leven stonden nog. En als ze ouder best, denkt ze, hoor je spijt wel aan snel. Maar die beste machines gaat je veel over bekende lui. Ik heb het eigenlijk absoluut niet. Wat ze zich doen, hoe ze zich een broek voor laten zakken? Basmet. Nee, voor wie? Voor wat? Een broek laten zakken? Nee, voor niks. Voor niks, ja, dan begin maar. Nee, ja, sorry, maar dat zijn dingen dat... nee. Nee, maar dat is ook... Ja. Nee, maar wat is een beetje over de grens heen gewoon om iemand te ontmoeten? Zou je dat doen? Nee, doe van mijn grens zien gewoon. Nee, ja, ik vind het leuk als ze toevallig zo met bepaalde lui in contact komt of bepaalde lui... ja, zeg maar. Bepaalde lui... ja, maar die komen met die in contact, natuurlijk. Niet? Ja, nee, maar ja, ik vind het oprecht leuk. Ja, sorry. Is ook leuk. Ja, nee, maar ik ook sorry voor te vind het zeggen. wel leuk. Maar ik vind het even leuk ook, als ze dan kiest naar over mijn Maastrichtse theater, hadden we zoals bij RTV ook al even over, dat we allemaal los van elkaar toch weer aangesproken van, hey jongens, leuk, weet je dat? En voor u zat in een podcast. En als ik zaterdag of op maandagmorgen naar mijn werk rijd, of wie een keer maar een nieuwjaar heb ik deze week gemist. Ja, dat is toch ja. Ik vind het gewoon echt oprecht leuk. Ja, zeker leuk. Dat is het uiteindelijk gewoon wel voor. Dat wel beluisterd wil wat ze maken, want anders zit het allemaal geen zin. Nee, precies, maar tot dan luidig herkennen van het Maastrichtse theater. En ook op de foto bij de. Nee, ik heb daar niet... Ik heb niet met je maken. Nee, niet bewust. Oké. En hoeveel minuten zit er van eigenlijk? 11. Alleen is nog mooi van het voetballen. Ja. Nee, en dan heb je natuurlijk ook bij RTV Maastricht, natuurlijk de Tak Radio, waar we het al een beetje hadden met de Fremibo Show. Er gebeurt ook veel, of niet, hè? Je hebt ook vaak wisselingen van programma's, andere timetables. Ja. Even. Nu Mali en Jos hebben natuurlijk ook een programma. Ja. Marco Is er Ramakers. al geluisterd van Mali en Jos? Ik zal eerlijk zeggen, ik heb het nog nooit geluisterd. Nee. Maar even over Jos wil ik toch heel even nemen, want Jos die helpt dus altijd Zeker, met iedere alle week, Maastrichtse teksten. Ik check hem die door en binnen no time, is er in het boete dan op vakantie, krijg ik meteen reactie, bam bam, dat is het. En zo kunnen we dat in zijn content weer online zetten. Dus, we zien slecht met Maastrichtse teksten. Ja, slecht. Ik denk dat je gewoon het moet correct zien. En als je dus een tekst maakt, dan kun je het niet hebben tot er spelfouten in stonden of dat niet correct Maastrichts geschreven is. Wat nog heel veel uit denken tot Kurteerken niet geworden is. Ja. Maar dat is natuurlijk wel gewoon correct Maastrichts. Ja, dan komen ze er bij de hand, hè. Ja, via TikTok wel. Ja, dus ik zou dan dit ervan maken. Maar dat is ik zou het niet doen. Maar dat is ook wat verkeerd. Wat ik je straks voor het opnemen al zag, dat de lui op social media tegenwoordig op elkaar gewoon reageren. Ja. Die zetten een negatieve reactie en die kregen dan weer een hoop commentaar van anderen die zeggen van, hey, wat heb zich dan met Azien gepotst? Of dan denk ik van, ja, weet je, dat is toch geniaal eigenlijk. Maar ja, dat is ook wel van deze tijd. Ja, maar met af te sleten. Als je als luisteraar of kijker van RTV Maastricht gaat mocht veranderen, wat zou dat zien? Dat is wel een lastige, want het gaat veranderen. Dat is altijd de mening. Je kunt natuurlijk ook compleet iemand tegen een oplossing komen. Nee. Ja, maar is het misschien niet, ik weet niet, RTV, Instagram, zoek het allemaal, maar veel gebruiken natuurlijk van hele korte stukjes ook. Hè? Is dat misschien niet ook een idee om een bepaalde items toch gewoon een kort dingetje uit te holen, wat of een bloopertje of een leuk dingetje? Want oprecht, als je kijkt wat TikTok en zo tegenwoordig deed, wie snel bepaalde dingen gewoon. Het zijn er moest geen, Michel had het erover, dingen van veel minuten. Maar als je gaat van een minuut of een half minuut gewoon even uitlegt, wie verder ook met deze dingen doen. Ik denk dat voor RTV Maastricht, ook voor de jeugd, die denken, oh, RTV Maastricht, dat kies jij helemaal nooit. Maar omdat dat nu, dat gaat er nog, oké. Maar op TikTok... Instagram zien korter dan op andere... dat heb ik al geknipt. Maar is het niet alles valt of staat met capaciteit? Dus als je er gewoon een stagiaire extra hebt of iemand extra, die kan zich dat dan allemaal knippen en plakken. Want ze hebben natuurlijk, die willen het nooit rond hebben iedere dag. En ja, ik heb ook geen idee hoeveel lui bij RTV echt werken of zo. Echt werken? Nee, dat is Wieners. Dat is Wieners. Igor. Ja. Igor werkt pas echt. En dat is een showpeert. Ja, 10 betaalde lui. 10? Ja, fulltimers. Nee, niet allemaal. Oké, jongens, ik heb me dus goed gedragen, toch? De keer is voorbij. Nog goed te vrijen? Ja, voorzien nog Fron? Nou. Ja, dat is heel aardig geweest. Nou, gelukkig. We moeten nog even afwachten wat van ons gemaakt wordt, hè? Ja, precies. Maar dat staat nu al online. Dus als jullie willen zien, dan kunnen ze natuurlijk naar de website of de app van RTV Maastricht gewoon. Even zoeken. Ja. Dan vindt ze dus zo. Maar ja.
Bedankt voor het luisteren. En tot de volgende week vrijdag om 4 uur. Dan zien we er weer. Maastricht geteken.